gaat over draadloos flitsen door gebruik te maken van triggers. Triggers zijn bakjes die je op je fototoestel en onder je flits gaat gaan bevestigen en die met elkaar communiceren, waardoor dat de flits weet wanneer dat die moet afgaan. Triggers zijn er in verschillende soorten en merken. Ik heb er hier twee van het merk Cactus. Triggers kunnen heel uitgebreid gaan. Je hebt er die het TTL-systeem ondersteunen. TTL, dat is het True the Lens systeem. Dat is eigenlijk het automatische systeem van het flitsen. Je hebt er die dat niet kunnen en die je enkel manueel kunt gaan instellen, waardoor dat jij zelf gaat moeten bepalen met welke flitssterkte de flitser moet afgaan. Je hebt er die je moet verbinden met de flitser, maar je hebt ook bakjes, triggers, die je enkel op je fototoestel zet en die rechtstreeks communiceren met de flits. Dus er is voor ieders budget wat en er zijn verschillende mogelijkheden. Ik ga de algemeenheden uitleggen, want iedere trigger is daarin anders, ieder systeem is daarin anders. En ik ga uitleggen hoe je manueel die triggers gaat bedienen. Deze trigger gaan we bovenop het fototoestel bevestigen. Daarvoor zet je best zowel je fototoestel als de trigger even uit. En je bevestigt hem erbovenop. Het tweede bakje gaan we op een schoentje bevestigen. Normaal gezien zit dit schoentje bij je flits. Als je je flits aankoopt, zit er een houdertje bij. Waarbij dat je onderaan een gaatje vindt om het plaatje van je statief in te vijzen. Als je dat daar hebt ingevezen, dan kan je daar bovenop het bakje gaan bevestigen. En daar bovenop bevestigen we dan de externe flits. Door middel van het plaatje van je statief kan dit nu bevestigd worden op een gewoon klassiek camerastatief. En kan je dus de flits gaan plaatsen waar je zelf wilt. Voor de instellingen. Op de camera moet je niets instellen om een verbinding te maken met deze trigger. Op de trigger zelf is het wel belangrijk. Er zijn twee functies op de meeste. Er zijn ook andere systemen. Hier heb je TX en RX. TX is om te triggeren, de trigger, en de RX is de receiver. Degene die op het fototoestel staat, gaan we in TX gaan plaatsen. Dus dat is degene die gaat triggeren. En straks gaan we deze van de flits in RX gaan plaatsen. De camera, daarmee werken we gewoon in de M-stand. Wat is nu belangrijk bij het instellen van de trigger verder? Dat zijn de groepen en het kanaal. Aangezien we maar één externe flitser hebben, zet ik dat in groep A. Heb ik meerdere externe flitsers, kan ik nog gaan groep B, groep C en groep D. Ik zet hem in groep A. En hier kan ik mijn kanaal gaan kiezen. Kanaal, kanaal 1. Een kanaal, daarvan is het belangrijk dat zowel dit bakje als het bakje dat zich onder de flits bevindt in hetzelfde kanaal staan, zodat ze met elkaar kunnen communiceren. Aangezien dat we manueel gaan werken met de opzetflits, ga ik die van programma veranderen. Hier staat die in TTL, dus ik ga via de modeknop naar manueel. En dan kan ik eigenlijk door hier de plus- en de minknop te gaan gebruiken, die flitser handmatig gaan zachter en harder zetten. Nu staat hij op 1/128ste. Dat is het allerzachtst dat de flitser kan flitsen. Persoonlijk vind ik het makkelijker om hem ongeveer in halve flitskracht te zetten, zodanig dat ik nog zowel kan vermeerderen van flitskracht als verminderen. Voilà, een achtste ongeveer. De trigger gaan we hier op RX gaan zetten, de receiver. De groep, daarvoor kiezen we ook groep A, of de receiver, die onder de flits staat. Ook deze gaan we plaatsen in kanaal 1. Op dat moment zijn de twee bakjes in staat om met elkaar te communiceren. We gaan even controleren of dat het werkt. Dus we hebben de instelling van beide gedaan en op het moment dat ik nu een foto neem, gaat ook de
externe flits af. Ik zou graag een portret maken, dus ik ga nu mijn belichtingsdriehoek zodanig gaan instellen voor een portret. Ik kies voor een diafragma van 3,5, want ik kies voor weinig scherpte diepte. Ik kies voor een sluitertijd die voldoende snel uit de hand kan getrokken worden. Dus ik ga voor een 1/125. En mijn ISO ga ik laag zetten, want ik wil dat heel de achtergrond donker wordt. Dus ik wil geen omgevingslicht dat meespeelt. En ik wil dat het enigste licht dat op mijn model valt, het flitslicht is. Dus de ISO, daarvoor kies ik 100. En met die instelling ga ik aan de slag. Voor de achtergrond maak ik gebruik van een donker doek. Dat is eigenlijk gordijndoek. En dat heb ik bevestigd aan een scherm, aan een diascherm. Met, heel eenvoudig, met een waspeld. Ik heb de flitser hier geïnstalleerd. Die schijnt naar het model toe. We gaan hem aanzetten. En met die instellingen gaan we een eerste foto nemen en dan kunnen we eventueel nog aanpassingen doen. Aan het resultaat zie ik dat het veel, maar dan ook veel te licht is. Dus ik ga de instellingen van mijn flits gaan veranderen en ik ga de flitskracht minder gaan zetten. De flitskracht staat nu op 1/16, daarnet was het 1/8 en ik ga weer een poging doen. Aan het resultaat zie ik dat het licht heel gericht valt, wat logisch is, want ik zit met de flits er rechtstreeks op. Dus ik heb heel gericht licht. Ik zou dat eventueel kunnen gaan veranderen door de zoom te gaan aanpassen van de flitser. Op het moment dat ik de zoom ga vergroten, denk maar richting de 24 mm, dan gaat het licht verspreider komen. Ga ik de zoom gaan verkleinen, denk maar aan bijvoorbeeld 85 mm, dan gaat het licht gerichter uit de flits komen. Maar je kan ook gebruik maken van een aantal attributen. We gaan gebruik maken van een paraplu. Dit is een paraplu waarbij je twee functies in één hebt. Je kan deze paraplu gebruiken als, om het licht in te gaan laten reflecteren. Je ziet, er zit daar een zilveren binnenkant in. Als ik die wil gaan gebruiken als reflecterend licht, dan plaats ik mijn paraplu zo naar mijn flitser toe en draai ik het hele systeem om naar het model toe. Of je kan de paraplu gaan gebruiken als doorflitsparaplu en dan haal ik er de bovenste laag vanaf. En dan heb ik een witte paraplu die het licht gaat diffuus maken en die bevestig ik dan op deze manier op het statief en wordt zo naar het model gericht. Er zijn systemen te koop om je paraplu op je statief te bevestigen. Zoiets heet een swivel. Ik maak gewoon gebruik van stevige duct tape. Zo, we hebben nu de paraplu erop bevestigd. En we gaan opnieuw een opname maken. Het grote voordeel aan draadloos flitsen met opzetflitser is dat je ook op verplaatsing heel makkelijk die flitsers en die triggers kunt gaan meenemen. Dus nu gaan we een portret maken in de buitenlucht. Ik zou hierbij graag nog wat van de omgeving betrekken. Dus ik ga van instellingen in mijn toestel, mijn toestel behoud ik op manueel, ga ik 3,5 nemen van diafragma. Een 1/125 van sluitertijd om comfortabel uit de hand te werken. En mijn ISO ga ik een stuk gaan
hoger zetten dan dat ik dat binnen heb gedaan. Ik ga starten op 400 ISO. Nu kijk ik even door mijn zoeker naar mijn lichtmeter. Maar ik zie dat die nog behoorlijk in onderbelichting zit. Dus dat wil zeggen dat ik toch niet heel veel van het omgevingslicht daarbij op ga krijgen. Dan zijn er een aantal opties. Ofwel ga ik mijn diafragma gaan vergroten om meer licht binnen te laten. Ofwel mijn tijd gaan vertragen. Ofwel mijn ISO gaan verhogen. Ik zat op ISO 400, dus daar kan ik nog een beetje hoger zonder ruis te krijgen. Dus ik ga naar ISO 800. Ik meet opnieuw mijn licht. En nu zie ik dat mijn lichtmeter aantoont dat die 1 in min is. Dat is ideaal. Namelijk dat in min wordt opgehelderd door het flitslicht. En het omgevingslicht komt alsnog op de sensor terecht. Mijn flitser zet ik van flitskracht op 1/8. Daarmee start ik om eens een testje te doen. Aan het resultaat zie ik nu dat eigenlijk mijn verschil tussen de achtergrondbelichting en de flitslicht op het onderwerp, dat verschil te klein is. Dus ik ga mijn achtergrond iets donkerder zetten en dat doe ik door de belichtingsdriehoek te gaan aanpassen. Dus ik ga toch van 800 ISO naar 400 ISO en ik ga dat eens proberen.